Beste bikeliefhebbers, welkom hier op de prachtige Trill van Beringen op dag 2 van de Sanyong Benelux Cup. Deze dag, wel, dat belooft veel spraakmakend te zijn met onder andere de hevige strijd bij de elite heren. Ik zou zeggen, kijk maar! Lastig, zeker door de warmte. Het was echt wel warm op de trail, maar wel tevreden. Ja, dat is echt mijn ding, dat parcours. Echt heel leuk. Veel technisch. Ja, dat is echt mijn ding. Ja, ik had het de eerste ronde redelijk moeilijk om bergop te volgen. In de afdaling kwam ik telkens terug. En dan heb ik in de derde ronde wat rustiger gedaan. En in de laatste ronde kon ik eens goed doorgaan beklimmen en had een klein ruitje. En dan in de afdaling heb ik dat vergroot en dan ben ik voorop kunnen blijven. Maar goed, ik heb een kopstart genomen en mijn eigen tempo gereden op de klim. En op het steile stukje boven proberen wegrijden. En dan het technische stuk mijn voorsprong uitdiepen. En dan verder. Hè. Ik weet dat je heel attent moet zijn in afdalingen, dat ik die rustig ga nemen en eigenlijk, ja, en die klimmen wel doorrijden natuurlijk, maar toch verdelen mijn tempo en ik ben duidelijk de sterkste, dus dan was het wel, maar het blijft ook moeilijk toch, want ja, je mag geen fouten maken, dus het blijft voor mij toch ook wel zwaar. Ik wist dat, ik train heel veel met Kevin en ik wist dat hij goed was en de eerste drie rondes reed hij echt hard door en ik zat echt altijd op de limiet, maar ik kwam zo precies nog niet in mijn tempo en toen in het begin van de vierde ronde demareerde die. Dat moet ik zelf even lossen, maar daarmee kwam ik ook wel in mijn ritme. En toen, daarna kon ik eigenlijk terugkomen en erover komen. En toen heb ik eigenlijk direct eigenlijk een halve minuut bij elkaar kunnen rijden. En dan heb ik wel de koers kunnen controleren tot aan de finish. Dus een goede dag voor mij. Hè.